Wat is dit weer? Tafeltennis. De lijst, Paul. Waar zit dan? Maar niet uit, kies maar één, ik win toch. Hey boys, hey! Tafelvoetbal, Nassi! Ja, wat dacht jij het dan, Fred? Heeft wel mijn diploma gekost op tafel vroeger op school. Maar je hebt verschillende soorten tafelvoetbaltafels, hè? De formatie Dinsdag Breuer. Pakken we aan, jongen. Appeltje eitje. Als club krijg je er één aangeboden. Maar wij spelen eigenlijk alleen maar op de eredivisietafel. Dus ik weet niet hoe dat met Cambuur is. Die krijgen zeker een Jupiler tafel. Het spelletje, Stef Steunpiloot. Ja, fantastisch. Het valt me wel op dat hier niemand aan mee wil doen. Kent iemand dat wel? Nee. Ken je dat niet? Wel met drank, Loek? Dat kan bekennen ze het wel. Drankspelletje. Ja. Als je op vrijdag speelt, kan je op vrijdag en zaterdag drinken. Ja, PlayStation, als je speelt tegen een Fransman, je krijgt moeilijk. Altijd. PlayStation? Ik hoorde dat Geert Arend daar ook heel goed in is. Hè? Ik weet niet wie de beste is. Maar dat zei Geert Arend zelf. Ja, Geert Arend vindt dat hij de beste in alles is. Wat zei je daar? Ja, dat hoor je wel. Jij barst wel echt van het zelfvertrouwen, hè, met je PlayStation. Ja, ik heb gewoon zelfvertrouwen. Ja, Eredivisie kan zeker vergeten. Normaal win ik wel, man. Scheidsrechter weet, je hebt niet alles in de hand, maar ja. Ik vul ik gewoon zelf in, hoor. Wij zeggen niet 2 tegen 2, jij met Heide. Aasje, meneer. Kan je zo goed sjoelen? Ja, ik heb het wel eens gedaan. Gebeurt wel eens in de familie. Hè. Gewoon, Oud en nieuw. heel toevallig, ja, inderdaad. Ja, goed, doe dat. En met het duimpje. Heel hard. Echt heel hard. Maar dat zie je dan wel. Afel, ga je sjoelen? Ja, Dan ben jij goed in sjoelen? ja. Ik heb dat 1 keer gedaan, toen was ik goed. Ja? Ja. Kennen ze dat wel in Polen, sjoelen? Nee. Welke gaan jullie winnen? Tafelvoetbal. PlayStation ga ik zeker winnen. PlayStation hoorde ik net. De rest mogen ze zelf invullen. Als hij net zo dart als dat hij de penalties erin schiet, dan wordt het zwaar voor mij. Maar ik denk dat dat blokje waar zijn voet tegenaan moet, dat er voor hem maar 40 centimeter achteruit moet. Want anders prikt hij zijn show erin. Wat denk je? Te doen? Tuurlijk. Aan mijn kant valt me wel een beetje, ik maak me wel een beetje zorgen. Waarover? Nou, bij Cambuur was die lijst zomervol. Ja, maar daar stond ook iedereen erbij. Nu is iedereen Nee. niet hier aanwezig, dus Makkie. moet lukken. Ja, verrassende loting. Moet wel kunnen winnen, dus... Waar ben Ik jij? wil met jou spelen, hé. De eerste punten zijn binnen.